Ik werkte eerst in de gezondheidszorg. Werkte in het hospice in Ljouwert. En dit weer een hele mooie tegenhanger van de zorg. Want ja, daar komt van alles tjen. En nou heeft dan even de vrolijke kant van het leven in plaats van de serieuze en de zieke kant van het leven. Dus dat... Ja, want het zat er me fleurig uit, zo. Ja, nou, dat vond ik. Ja, het is wel eens wat oors zo. Alles. Hoe lang doe je een taart? Ik ben meestal, als die een taart heeft en het is wat een bewerkelijke taart, of een stapeltaart of een taart met een platte decoratie, ben ik toch wel een dag bezig. En heeft een hele uitgebreide taart, zoals deze bijvoorbeeld. Nou, dan zie ik zal wel even zien, er zitten aardig wat roosjes op, die maar nou helemaal vol. Nou, daar ben je wat langer mee bezig, want die is een roosje, dat neemt toch wel een 10 minuten voordat je hem echt helemaal klaar hebt. En je geeft 24 roosjes op. En dan heeft het alleen nog maar de decoratie. Dus, Dan ben je op een gegeven moment helemaal klaar met een rattige roosjes, zeker of niet? Jawel. Ja, dan heb ik, maar als het dan wist juist wat het eindresultaat is, dan denk ik van nou, ik ben toch altijd nog een hele mooie taart. Als ik zelf jullie ben, hoef ik geen taart. Nee? Nee, net zo. Nee. Je hel hier bij de bakker. Ik heb hier inderdaad oranjekoek bij de bakker. Erg lekker. En heel vaak, wij binnen midden in de simmerie, dus dan is er iets van een ijstaart. Inmiddels ben je al uit de taart niet meer in het gezin. Ja? Ja, ze hoeven de taart niet meer. Echt weer? Ja. Ze vinden het net lekker meer. Dus wij krijgen het te vaak, hè? Maar sinds je deze taart maakt, heb je dan ook meer mensen die op een koffie komen, samen op eens? Nee, ik heb net dat ze samen op een koffie komen. Het is wel zo dat mensen met volle meer ongesprekken opstritten. Ze doen aardig het zien je op eens. Nee, dat ik net. Mijn mensen beginnen me wat te kennen. Ja, ze weten inmiddels dat ik hier in het dorp ben. En de band die roep ik wel van kijk, daar is mevrouw van de taarten. Dus dat is wel heel erg leuk. Ken je je van besteden? Nog net. Tot nu toe, ja, er heeft een soort kosten als startende ondernemer. Maar op zich, het gaat goed en het gaat alleen maar beter. Dus als dat in deze hoedanigheid ook gaat, dan kan ik zo denk ik om het eind van het jaar, ja, ik ken je van besteden. Dus dan wijde je leven aan het maken van taarten. Ja. Ja, leuk hè? Ja, dat heb ik nooit gedacht dat dat ooit nog eens gebeuren zou. Dat een hobby zo'n wending jank in dat het uiteindelijk dus een broodwending wordt.